Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. Het nieuws in Zeeland van deze zaterdag, de 18e december. De politie heeft gisteravond mannen die verdacht worden van een woningoverval in Ridderkerk achtervolgd tot in Tholen. Rond 9:30 s'avonds drong een groepje mannen de woning in Ridderkerk binnen. De bewoners werden bedreigd met een vuurwapen. Bij de arrestatie in Tholen zijn waarschuwingsschoten gelost. Niemand raakte gewond. Uiteindelijk hebben we in deze zaak 6 verdachten aangehouden. 5 Rotterdammers in de leeftijdscategorie tussen de 16 en de 19 jaar. En 1 14-jarige jongen uit Tholen. De politie vraagt mogelijke getuigen om zich te melden. Stoeltjes die uit de tribune zijn gesloopt en wekelijks blikjes, flesjes en wietzakjes op het voetbalveld. Voetbalvereniging SSV 65 uit Goes is ondertussen wel wat gewend. Maar deze week nam het vandalisme nog grotere vormen aan en werden ramen en kozijnen vernield. Ja, dat doet pijn. Op een duur stomt het de mensen ook een beetje af. Het slurpt energie. Kijk, het kost geld. Dat wordt allemaal wel geregeld. Daar ga ik vanuit. Maar vooral weer een beroep doen op die vrijwilligers. Weer eigenlijk werk waar je trots op bent teniet zien te worden gedaan. Ja, dat doet wel wat met iemand. Ja. Deel van het probleem is volgens de voetbalvereniging het open karakter van sportpark Het Schengen. Er liggen hier openbare fietsroutes, dus je kan hier het park is niet af te sluiten. En ja, ik denk dat daar zit het er vooral in. SSV 65 pleit daarom voor een extra hek, zodat in ieder geval de kleedkamers en kantine afgeschermd zijn. De voetbalvereniging hoopt dat de gemeente daar komende week de knoop over doorhakt. Het strand bij Wissekerke ligt vol met paraffine. Een product dat wordt vervoerd door schepen en daarbij in het water is terechtgekomen. Erik Mailleu trommelde een groep vrijwilligers op om het schoon te maken. Dit is dus wat we inderdaad nu tegenkomen. Allemaal kleine witte korreltjes. Paraffine, ja, dat is natuurlijk een beetje kaarsvetachtige substantie. Wat je echt letterlijk op de achtergrond hoort schrappen hier tussen de stenen uit. Het is onmogelijk karwei tussen het zeewier en het zand en de schelpjes. Een onmogelijk karwei dus. Maar dat houdt de vrijwilligers niet tegen. Dit had ik niet gedacht. Het is niet te overzien eigenlijk. Ik vind het heel erg. We zijn lekker bezig, maar eigenlijk als je het zo bekijkt lijkt het wel onbegonnen werk. De gemeente Noord-Beveland en Rijkswaterstaat hebben zelf geen actie ondernomen. Dus zijn de schone stranden afhankelijk van burgers die zich boos maken. Die kan natuurlijk echt niet. Als je kijkt wat er ligt en hoeveel het is echt schokkend. Iedereen hier zie ik ook wel echt over zijn bolletje krabbelen van dit is onmenselijk. Want dit is natuurlijk niet alleen maar, zeg maar ons afval wat hier aandrijft. Dit is gewoon het leefgebied van heel veel vogels. En het is een heel ecosysteem wat kwetsbaar is. En dat gaat er wel aan als we dit blijven doen op deze manier. De gemeente Noord-Beveland is wel blij met de opruimactie en hielp de vrijwilligers aan materialen. Een voor Nederland relatief onbekende aardappel die en goed tegen droogte kan en tegen de aardappelziekte Phytophthora. Boer José de Buk uit Oostkapelle rooide dit najaar voor het eerst de Sarpomira en is enthousiast. Omdat ik als kritische boer, we zijn wellicht onder een vergrootglas, wisten dat schimmelbestrijdingsmiddelen. We moeten aardappelen elke week 10, 14 dagen moeten we ze bespuiten. En deze aardappelen die hoeven we niet te bespuiten tegen de Phytophthora. Een grote afnemer heeft de boer nog niet voor zijn aardappelen. Maar de lokale cafetaria wilde er wel friet mee bakken. Na een biologieles over aardappelen mochten basisschoolkinderen vandaag een gratis frietje komen halen. Hoe smaakt het? Lekker. Goed. Is het lekkere friet? Ja. Heerlijk. Het is gewoon friet. Ja, de smaak is een beetje anders. Een beetje krabberiger. Het is een soort beetje meer zoetig, dat lijkt wel. De Buk heeft ondertussen maar 1 missie. Dat ze resistent is tegen Phytophthora, dat wil ik echt uitdragen. En ik ben maar bij de school en hier de frietboer begonnen. Wie weet waar het eindigt. Ik kijk wel positief terug op afgelopen jaar. Waarbij ik bijna eigenlijk niet heel ver weg was van stoppen met voetballen naar eigenlijk toch een heel prettig seizoen. Dat prettige seizoen kende voetballer Daan Klomp uit Wissekerke heel ver weg van huis, namelijk in Canada. De 23-jarige verdediger tekende begin dit jaar bij Cavalry FC, een club spelend in de hoogste divisie in Canada.
Nou, de hele league is daar nog wel redelijk jong. De competitie bestaat pas 3 jaar. Maar nee, het is een club die echt met open armen heeft ontvangen. En we gaan vaak met wat jongens de bergen in daar. Nou, we zitten op 1,5 uur rijden van de Rocky Mountains. En dat is ook wel een hele andere ervaring als wat je hier hebt. Klomp werd met Cavalry uitgeschakeld in de play-offs om het Canadese landskampioenschap. Toch spreekt hij van een geslaagd seizoen waarin hij als verdediger zelfs een paar keer scoorde. Ja, dat deed ik niet vaak in het professioneel voetbal, maar dat is dit jaar gelukkig heb ik dat 3 keer mogen doen. En ja, het is aan mij om dat volgend jaar nog te verbeteren. Dan wil Klomp met Cavalry kampioen van Canada worden. De verdediger uit Wissekerke heeft ondertussen zijn eigen American Dream. Voetballen in de Verenigde Staten. De hele Noord-Amerikaanse cultuur daar is gewoon zo goed bevallen tot ik daar ook mijn doel op heb ingesteld om daar ook verder in te gaan en hopelijk door te breken naar de MLS. De misthoorn klonk vandaag af en toe. Op de Westerschelde was het ook erg nevelig en soms ook mistig. Dus dat was zeker geen overbodige luxe. En ook op andere plaatsen bleef het vandaag grijs en soms miezerde het ook licht. De temperaturen lagen vandaag rond 7 à 8 graden bij een zwakke noordoostenwind. Vanavond en vannacht blijft het rustig. Er blijft ook veel bewolking, soms ook nog met wat mist of nevel. En een wind die gaat draaien naar het noordwesten. Morgen wordt die wind uit het noordwesten matig. Dan wordt er wat minder vochtige lucht aangevoerd, zodat de mist zal verdwijnen. Maar het blijft wel bewolkt. Volgende week krijgen we een verandering, want het hoge drukgebied gaat met het centrum aan de wandel. En dat betekent dat wij van volgende week een wind gaan krijgen die naar het noordoosten tot oosten draait. Er is ruimte voor de zon en het wordt kouder. Maandag overdag is het eerst nog 5 graden, maar in de nachten gaat het kwik zakken tot dichtbij of onder het vriespunt. Al in de nacht van maandag op dinsdag en ook de nachten daarna kan het afkoelen naar -2 tot plaatselijk -5 graden. Daarna wordt het weer zachter en kerst zal dit jaar waarschijnlijk zacht en regenachtig verlopen. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Met daarin onder meer Westerschelde-tunnel toch pas in 2030 tolvrij. En basisscholen vieren nu alvast kerst.